Waarom? Nou, laat ik even uitleggen wie ik ben. Ik ben Koert Vossen, ik ben projectleider bij de regionale uitvoeringsdienst Drenthe en verantwoordelijk voor de implementatie van de omgevingswet binnen onze organisatie. In Drenthe zijn wij inmiddels al ruim 2 jaar geleden begonnen met structureel samen te werken in de voorbereiding op de omgevingswet met alle ketenpartners binnen Drenthe. Dat zijn er 21, dus dat is een flinke groep. Je ziet ze hier allemaal gesymboliseerd op ons platform. Daar zitten 12 gemeentes, 4 waterschappen, een provincie, een Rijkswaterstaat, veiligheidsregio, GGD, RUD, dus de regionale uitvoeringsdienst. En samen ontwikkelen we producten en voorstellen om ons voor te bereiden op de omgevingswet. Dat doen we in werkgroepen. Er zijn een heel aantal werkgroepen op het gebied van vergunningverlening, van toepasbare regels, maar natuurlijk ook eentje op het gebied van DSO en dan met name het stamdeel van de DSO, dus processen en meldingen vergunningverlening. In die werkgroep zitten we op een punt dat een heel aantal partners hebben zich inmiddels aangesloten op het DSO. Die hebben ook de regionaal ontwikkelde processen hebben ze geïmplementeerd in hun systemen. En die zijn eigenlijk op het punt dat ze zeggen, nou moeten we ook gaan samenwerken in de keten. Dat heb ik gesymboliseerd hier, wat wij in de werkplaats hebben gedaan. 3 partners die samen zijn gaan werken in de keten. Als je dan gaat nadenken over dat samenwerken in de keten, dan loop je tegen een heel aantal vragen aan. Ten eerste natuurlijk, werkt het überhaupt? Want je hebt het nog nooit kunnen proberen. Gaat dat communiceren via het landelijk DSO? In het bijzonder, nog een langer grijs gebied gebleven is de samenwerkingsfunctionaliteit. Hoe ziet dat er dan uit en wat kun je daar überhaupt mee? Voor de hand liggende vragen die we ook al vorig jaar geïdentificeerd hadden waren van welke afspraken moeten we maken? Nou, termijnen. Je zet een advies uit en hoe lang mag je daarover doen? Meldingen tussendoor van hoe ver sta je ermee en wat krijg ik teruggemeld? Maar specifiek rond de samenwerkingsruimte ook van werkt dat? Maar wat moet je erin stoppen? Wat lever je aan? Hoe noem je bijvoorbeeld bepaalde stukken die erin zitten? Om te voorkomen dat je 20, 30 stukken door moet kijken. Om te kijken waar zit nou die aanvraag? Of waar zit dat rapport over geluid bijvoorbeeld? En tot slot de archivering. Wat doe je aan het eind als een proces afgelopen is? Die vragen die hadden we en dat was de aanleiding om een werkplaats aanvraag in te dienen. Wat hebben we gedaan in de werkplaats? We hebben 3 sessies gehad. 2 was met, nou, laat ik maar zeggen, de technici. Dus de applicatiebeheerders en de projectleiders DSO. We hebben een testaanvraag ingediend. Die is opgevangen bij een bevoegd gezag, gemeente Meppel in dit geval. In de tweede sessie hebben we diezelfde aanvraag doorgespeeld naar 2 partners, een waterschap en de omgevingsdienst, met een adviesaanvraag. Daarbij hebben we gebruik gemaakt van de samenwerkingsfunctionaliteit, dus daar stonden de stukken in. En dat is ook weer teruggestuurd met een advies richting bevoegd gezag. En tot slot, omdat we ook een stukje bewustwording wilden kweken bij de medewerkers van al onze partners, hebben we dus in de derde sessie, en er was een groot enthousiasme om daaraan deel te nemen, hebben we dit hele proces laten zien. Hoe ziet zo'n aanvraag eruit? Hoe landt dat bij het bevoegd gezag? Hoe landt dat bij de ketenpartners? En hoe gaan de spullen weer terug? Lessons learned. We hebben heel wat lessons learned. Ten eerste was er heel veel belangstelling. Tweede lesson is dat technisch werkt het. Je kunt ermee werken, de aanvragen komen door, ook in de systemen, ook de bijbehorende documenten komen door. Maar de belangrijkste les is eigenlijk van, je moet organisatorisch moet je nog een heleboel leren. Aanvankelijk dachten we van, nou, de techniek, hè, die heeft veel aandacht, ook landelijk en in de politiek werkt het allemaal. Nou, daar zijn we echt goed in gerustgesteld, maar er valt nog een hoop te doen. En belangrijk ook is, dat kunnen we als technici, om het zomaar te noemen, als systeembeheerders, als projectleiders DSO, niet alleen. Daarvoor hebben we bijvoorbeeld mensen van nodig die procesvergunningverlening in de vingers hebben. Of die toepasbare regels aan het opstellen zijn. Dat hebben we nu georganiseerd en daar gaan we mee verder. En de belangrijkste tip, nou, ik heb hem al genoemd, niet de techniek,
Maar de organisatie eromheen is de grootste uitdaging.